Patrick wil gewoon doorgaan. De keg trekt aan de bel. Het is vandaag 13 maart. Dit is het PLMA-journaal. Aanstaande woensdag 18 maart zijn de provinciale verkiezingen. In de uitzending van deze week zijn reportages te zien van Venrainaren die bovenaan de verkiezingslijst staan. Jan van de Ven, Carla Brugman en Patrick van der Broek. Vandaag is de laatste reportage, dit keer met Patrick van der Broek uit Oerlo. Hij staat tweede op de lijst van het CDA. Patrick van der Broek is naast zijn werk als gedeputeerde, dat natuurlijk ook gewoon doorgaat, zeer druk bezig met de campagne. Samen met de CDA-leden deelt hij groene paprika's uit, houdt hij werkbezoeken en is hij regelmatig in het huis van Patrick te vinden. Beter gezegd, gewoon Patrick, zoals dat in zijn campagne eigenlijk overal wordt gebruikt. Een woordsamenstelling waar bewust voor is gekozen. Ik heb gemerkt, nu ik deputé ben in Limburg, dat mensen ook wel een beetje anders tegen gaan aankijken. Je ziet eigenlijk ook veel minder mensen en ik wil eigenlijk me uitstralen. Ik ben gewoon Patrick, dus als je wat hebt, bel me op of spreek me aan. En dat is ook wat we uit willen stralen. Patrick van der Broek zit al jaren in de politiek. 4 jaar geleden werd hij gedeputeerde van de provincie Limburg, nadat hij een tijd als wethouder van Venray heeft gewerkt. De interesse voor politiek is bij Patrick eigenlijk al met de paplepel ingegoten. Bij mij in de familie was het eigenlijk heel erg normaal dat er aan tafel over politiek gesproken werd. Ik had verschillende ooms, de ene was wethouder, de andere was Tweede Kamerlid. En ja, dat was eigenlijk altijd het adagium, je leeft niet voor jezelf, je leeft voor een ander en doe ook wat voor een ander. Nou, dat zie je bijvoorbeeld ook mensen in de verpleging, die zijn ook heel erg voor andere mensen aan het werk. En ik heb zo'n beetje mijn toekomst gevonden in de politiek, zoals dat heet. Omdat je op die manier echt iets kunt betekenen voor een ander. En daar hou ik van, daar geniet ik van. De afgelopen jaren heeft Van der Broek zich voor deze regio onder andere bezig gehouden met het grote project Ooiewansum. De uitvoering hiervan is in 2016. Patrick hoopt dit mee te kunnen gaan maken als gedeputeerde, of hoe het in de campagne wordt gezegd, gewoon doorgaan. Die waterveiligheid moet gerealiseerd worden in Ooiewansum. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de Via Venray, daar staat het geld niet ook voor klaar, maar het moet wel gerealiseerd worden. Die Maaslijn die moet gerealiseerd worden. En ook een thema wat me wel na aan het hart ligt, landbouw en natuur. En mijn credo is altijd, gaat het goed met de natuur, dan gaat het goed met de landbouw. En je kunt het ook omdraaien, gaat het goed met de landbouw, dan gaat het ook goed met de natuur. En we hebben juist ervoor gezorgd de afgelopen jaren dat die natuurgebieden compact worden, waardoor ze ook robuust zijn. En dan kan ook de natuur zich echt goed ontwikkelen en dat geeft ook wel ruimte aan de landbouw en omgekeerd. Van der Broek verwacht zetelwinst en het CDA hoopt straks opnieuw 2 gedeputeerden te kunnen leveren. Als gedeputeerde heeft Patrick maar weinig vrije uurtjes te besteden. Je hebt inderdaad niet zo heel erg veel vrije tijd. Ik ben echt dankbaar naar mijn gezin dat ze me de ruimte geven om dat allemaal te doen. Mijn zoon die begrijpt het al wat meer, die is nu 16 en mijn dochtertje 12, die is ook niet anders gewend. En datzelfde geldt natuurlijk ook voor Jolanda. Dus ik ben blij dat ze mij die ruimte geven. En als ik dan vrij heb, dan ook het liefste samen met het gezin dingen doen. Dus of wandelen, wat je kunt zien op de televisie, maar ook gewoon samen koken. Vind ik heerlijk, vind ik leuk. Glas wijn erbij, gezellig kletsen over school of wat ze de week erop gaan doen. Woensdag 18 maart kan iedereen naar de stembus. CDA staat als tweede op de kieslijst. Basisschool De Keg vroeg gisteren met alle leerlingen aandacht voor leeftijdsgenoten met een handicap in ontwikkelingslanden. Dit was in het kader van een wereldwijde actie Wij trekken aan de bel van het Lilianenfonds, met een wel heel bijzondere manier van actie voeren. Als je rond 11:15 ochtends toevallig in de buurt van basisschool De Keg was, kan het goed zijn dat je je hebt afgevraagd waar al dat geluid vandaan kwam. Nou, het geluid kwam dus van het schoolplein. Alle leerlingen van basisschool De Keg hadden zich verzameld om 1 minuut lang zoveel mogelijk herrie te maken. Met deksels, fluitjes, bellen, noem maar op. En dat werd natuurlijk niet zomaar gedaan. Nou, wij gaan dat voor het Lilianenfonds doen met kinderen met een handicap in ontwikkelingslanden. Want die kunnen niet naar school. Want de leraren en leraressen weten niet hoe ze met die kinderen moeten omgaan. Ja, dat vind ik zielig. Want ik ga gewoon ook elke dag naar school. Want soms denk ik, ik heb eigenlijk geen zin. Maar hun kunnen elke dag niet. Ja, sommige kinderen kunnen elke dag niet naar school.
best zielig, want ik denk soms dat ik echt helemaal geen zin heb in school. En dan kunnen hun niet naar school en hun willen juist naar school. Ga je dan zelf ook anders nadenken van, nou kan ik maar blij zijn dat ik hier wel naar school kan iedere dag? Ja, want eigenlijk heb ik het heel goed. Maar die andere kinderen hebben het eigenlijk heel slecht en dan moet ik eigenlijk wel blij zijn. Wereldwijd zijn er meer dan 23 miljoen kinderen met een handicap die nog nooit een klaslokaal van binnen hebben gezien. Aan de wereldwijde actie deden ruim 650 Nederlandse basisscholen mee. En zo ook de KEG. Want als zogenaamde goed voor mekaar school vindt de KEG het belangrijk om aandacht te hebben ook voor andere kinderen. Een goed voor mekaar school, dat is de Jenaplan variant van de vreedzame school. En dat betekent dat wij heel veel aandacht besteden in hoe gaan we met elkaar om en hoe zorgen we ervoor dat we het samen zo goed mogelijk hebben. Waarbij het woordje respect ontzettend belangrijk is. En nou hebben wij vernomen dat het heel erg vaak voorkomt dat kinderen in ontwikkelingslanden geen onderwijs kunnen krijgen. Met name de gehandicapte kinderen in de ontwikkelingslanden. De kinderen hier op school die zijn daarvan op de hoogte. En die vinden dat niet eerlijk. Dus die willen heel graag de wereld ervan in kennis stellen dat er nog een heleboel moet gebeuren. En na 1 minuut flink herrie te hebben gemaakt, keerde de rust weer terug op het schoolplein. De leerlingen hopen dat hun actie effect heeft en dat meer leerlingen met een handicap, net zoals zij, gewoon naar school kunnen gaan. En tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht gaat het licht vriezen. Zaterdag ontstaat er steeds meer bewolking. Het blijft droog en wordt 's middags hooguit 7 graden. Later op de dag is er kans op een enkele regenbui. Zondag is het overwegend bewolkt en waterkoud. Er is kans op wat regen, maar het blijft overwegend droog. Het wordt maximaal 8 graden. Ik wens u een heel erg fijn weekend en graag tot maandag.